NOS Jeugdjournaal. Gevaarlijk stof ontdekt in klaslokalen. Koningin mist reis langs provincies nu al. En popgroep geeft concert voor schoolkinderen. Springen, juichen en klappen zonder dat je omvergelopen wordt door volwassenen. Vandaag gaf de Limburgse band Rowan Hezen een concert speciaal voor kinderen. Een bijzonder optreden omdat ze al 20 jaar bestaan. Het is een kwestie van geduld, dus tegen wachten op de dag. Dat heel Holland in Bussen vol met kinderen uit de omgeving komen aan bij de feesttent in het Limburgse plaatsje Amerika. Allemaal zijn ze fan van Rowan Hezen. Omdat ze goede muziek hebben. Ze kunnen mooi zingen en ze zijn cool. Ja, hoe ze het doen en het podium is zo mooi. Omdat ze Limburgs praten en dat verstaan de anderen meestal niet. Het is een kwestie van geduld, dus tegen wachten op. Dat wij ook meer een beetje een eigen taal hebben en dat iedereen die wij kennen dan ook spreekt. En dat sommige mensen die dat niet praten, dus dat ze niet kunnen verstaan. De band zingt dus in het Limburgs, maar ook veel mensen uit de rest van het land kennen hun nummers. Ze hebben een aantal hits gehad, zoals deze. Bestelbaar, bestelbaar, bestelbaar. Gemest naar geen kaloten. Nog even de zon vergeten. En waar zingen ze over dan? Over alles. Over alles en nog wat. En dan zeker over feesten en over zuipen. Maar bier is toch niet voor kinderen? Nee, maar dat is voor Rowan Hezen. Rowan Hezen bier. Nou, vandaag treedt de band dus speciaal op voor kinderen. En dat is best bijzonder, want een kinderconcert alleen voor kinderen, dat gebeurt niet zo vaak. En ik ben benieuwd waarom ze dat doen, dus ik ga het ze even vragen. Allereerst omdat de Rowan Hezen dit jaar 20 jaar bestaat. En normaal gesproken zijn altijd de grote mensen die dan het feest bij mogen wonen. En wij dachten dit jaar een keer dat de kinderen ook een soort van cadeautjes zouden kunnen krijgen. In de vorm van een leuk kinderconcert. Oké, en waarom kunnen de kinderen niet naar een gewoon concert 's avonds? Ja, dat kunnen ze wel. Het is vaak te laat natuurlijk. En het is nogal af en toe een beetje fors, zal ik maar zeggen. Mijn zus gaat naar het grote, maar wij mogen er nog niet heen. Waarom niet? Ja, daar gooien ze met bier en zo. Vanmiddag hield het publiek het droog. Er waren alleen kinderen, dus geen bier, maar met meezingen en lekker dansen. Wil je ook graag een optreden van Rowan Hezen zien? Ga dan naar onze website en maak kans op een DVD van de band.